ben een verbinder en ik verbind vooral iedereen met zichzelf, van jong tot oud. Je bent niet voor niets hier op deze wereld. Het eerste trucje is, zodra je angst hebt, krijg je een droge mond. Iedereen leren om empathisch te luisteren naar elkaar. En wat bedoel ik met empathisch? Een pestkop zit niet lekker in zijn vel. En een slachtoffer van pestgedrag zat al niet lekker in zijn vel. Als jij namelijk een bepaalde manier